Ik wist wel wie de dader was, maar geef geen vrienden aan. Ja, dit die 24 jaar waren een soort showsteen. We doen al leuke dingen. We zijn bezig met nieuwe muziek. Dus ja, we hebben prachtige festivals. Staan in onze agenda. Daar ga ik al een paar dienen. Dus ja, en we gaan een fantastische groep. Een fantastische crew. En ja, we spelen een soort. En ja, daar word ik heel gelukkig van nog steeds. Dus ja. Maar die 24 jaar, het viert wel een beetje als een amerwetter die je omgooid had, is maar. Zo viel het. Ja. Is snel geen van die gevoel? Ja, de tijd vliegt natuurlijk. Ik ben hard worden. Ik ga een jonkje van fjouwer haast, die is bijna fjouwer. Dus ja, ja, alle dagen is eigenlijk een feest. Dat wie altijd ik al zei, en dat is nou extra zo. Maar ja, mijn leven is wat onbelangrijk. En muzikaal is gewoon fantastisch. Wie dit de droom? 25 years ago? Nou ja, mijn droom is eigenlijk altijd om aan de ene kant om een goede lijn te blijven. Dus om net steeds maar op het verkeerde paard te gaan. Zodat mijn mem dat dan steeds zo. En nevens mij is dat redelijk slagen. En om je yield te verdienen met muziekmaatje. Dat je hypotheek betalen kunnen van muziekmaatje. En dat je iets doggen, waar je heel erg gelukkig van wordt. Dus dat je maas of jongens, of in mijn geval, in de auto staat en denkt, yes, ik had er weer zin in. Dus ja, dat is wel wat ik nou, ja, zo viel het voor mij nog steeds. Kun je nog herinneren dat het besef eindelijk kwam van, hé jongens, dit land ergens waar wij mee bezig zijn. Die keer wij wel eens mee terug. Maar in het begin is het natuurlijk uitproberen. En dat is een groot avontuur. Wanneer kwam dat besef van, jongens, ik ben dit maar weg professioneel deel zetten. En dit keer wel eens een blijvertje worden? Nou ja, het is, met mij is het wel zo, als ik ergens om begin, dan ging ik er echt voor. Dus als ik viel van, ja, dit dan zet ik alles op alles om het vaalkort te krijgen. Dus ja, dat wil heel snel zijn. In mijn jonge jaren ben ik een vriend van mij verlen. En de mem van mijn beste vriend ben we toen verlen. Dus dan besef je al wel op jonge leeftijd dat het leven niet heel snel oorswijzen kan. Dus dat je echt iets dwangmaten. En dat zou voor mij ook een boodschap was. Dat je iets dwangmaten werd je achterstaan en werd je heel gelukkig van worden. Nou, dat weer voor mij muziekmaatje. Er weer niks tussen te krijgen eigenlijk. Dus ja, ik ben erom begonnen en ik ga zeggen, dit is mijn leven. En ja, en zo bouw je dat langzaam bouw je dat op. En eerst is het niks. En ja, is het pionieren van hoe gaan we dit aan en wat voor avontuur is het eigenlijk. En uiteindelijk, ja, is het 80 keer per uur spelen. Terug het hele land. Volgende week stappen we het Vleent in en spelen in Frankrijk. En de bevrijdingsfestivals zijn we door. Dus het is, ja... Het is fantastisch. En we hebben een superleuk contact met andere collega-muzikanten. Met oud-muzikanten zoals Henk Westbroek en Henk Temming van Het Goede Doel. En wat dus een nieuwe single wordt, straks nodig gaan je hem naar uitbrengen. En dat is misschien straks wat vreetje. Maar ja, dat is wel... Ja, dat is wel de goede kant van de lijnbroeken en op daarop blauwen. En ja, leuke dingen van. Je hebt een aantal eigen nummers uitgebracht. Maar je bent natuurlijk ook een tribute coverband. Had dat ooit een probleem voor? Nee. Hier is het zelf net een soort goede doel waar we wil? Ja, natuurlijk. Ik denk dat elke muzikant die het eigen muziek maakt, dat hij sinds een keer van, ja, daar wil ik mijn yield mee verdienen. Of dat, ja, dat was er het dak heen. Misschien is dat zo. Maar ik heb nooit echt die ambitie gehad. Mijn ambitie weer altijd om een groep jongens muziek te maken. En op mooie plakken staan, op prachtige festivals staan. Werd je echt gelukkig van worden. Werd je een hele dikke showdel zetten kunnen. En dat werd het publiek helemaal losgeet. Ja, en van mij viel het persoonlijk altijd dat als wij een cover spelen, dat het echt een noemer is van vangrail, maar de vangrailjas ongeveer maar. Natuurlijk is het misschien wel een noemer van Het Goede Doel, maar wij hadden wel echt een eigen versie van maken. En wij hadden ziel en zaligheid in stutsen om daar wat eigens van te maken. En ja, dan had ik het dan zong en ik speel het maar in band, dan viel het ik echt eigen. Ja, en dat is ik wat Henk Westbroek zelf beaamt. Die zei ik van, nee, ze hadden er echt een eigen versie van maken en ik ben er apen trots op, zei hij. Ja, nou, dat maakt het mij natuurlijk heel gelukkig. Dus ja, om antwoord op die vraag te gaan, nee, dat heb ik nooit een bezwier van. Maar dit joch en jou nog steeds genoeg voldwaning dus. Ja, Willem. Man, dat moet je nagaan. Ja, ik bedoel, als het al bergenpopjes is en nou... Dus die jongens die dat organiseren, die ben net zien maar begonnen. En toen staan wij nog in de banners gewoon in de kinderschoenen. En als just wat er nou gebeurt en dat wij daar ik spelen en dat wat er dan gebeurt is een sale, jongen.
Ja, het is echt een Fries feest. Weet je wel, dat zijn alle je Friesen en het gaat helemaal los. Ja joh, dan krijg je echt, ik het heel vaak zijn, maar dan krijg je echt weer te sokken van. Ja, dat is echt machtig. Wat heeft die 24 jaar leerd over de muziekwereld? Ja, dat het face-to-face heel positief is. Maar dat als er die omdraait, dat het ik wel eens werkt als de mes in de rechts. Dat is net heel goed wat ik zeg. Maar wat ik ervan geleerd heb is dat het onder de voorkant soms mooier lijkt dan wat het onder de achterkant is. Zeg maar. Dat ik mensen binnen die aan de ene kant heel positief hoe je praat, maar aan de andere kant misschien negatief binnen. Maar ik persoonlijk, daar jou ik helemaal geen energie hoor. Dat liet ik helemaal los. Want ik zit met z'n vieven of soms met z'n zes zit in de bus. En wij rijden van A naar B. En we komen bij mensen die heel gelukkig binnen dat wij daar binnen. Dat we daar een dikke show zetten. En Njoggen van het 10 keer stimuleren erop, stimmen er weg. En die mensen en wij zijn te schroeven. En zij zijn te schroeven. Het publiek is fantastisch. Ja, en dat is al jaren zo. Dus ja, dat maakt druk, jongen. Dat is niet normaal. En we staan straks op een Feyenoord festival. En we zijn nooit wat ter gebeurt. En dan staan dan jongens met de bleerte bast. En die weer zien hier. Toen presenteerde ik al check bij Omroep Friesland. En die doch bij de jerm om mijn nek. En zei, nou, ik ben even maar die op een foto, jongen. Want ik ben maar die opgegroeid, wist wel. Ja, dat is fantastisch. Hè? En wat zo is hoe de Feyenoord met dat er soms gedoe is. Dat is helemaal niet zo. Het is een machtig mooi festival. Als er in op Groenland pakken ze elkaar op en dan gaan we er weer voor. En het is één grote, dikke feestende massa met elkaar. Ja, daar ben ik heel gelukkig van. Ik ga graag op bezoek, maar ik blijf nooit al te lang. Waar is hier de nooduitgang? Ontmoette op een avond een vriendin van een vriendin. Ik heb me geen moment verveeld, weet niets tegen mijn zin. Ik ga graag op bezoek, maar ik blijf nooit al te lang. Waar is hier de nooduitgang? Kerst intussen in het publiek lezen. Wist al net Simon, het moet een beetje zo, we maar even dit. Ja, dat is wel wat, dat is wel wat ik ken, denk ik. En dat vind ik echt heel leuk. Als ik op het podium zit, dan zorg ik het vaak een beetje als een conversatie in op in, met elkaar. En dat je met elkaar praat en dat je denkt, als het publiek links wil, dan ging ik mij links. En als ze rechts wil, dan ging ik met mij rechts. En als ze rechts erop willen, dan, en als een tandje erbij moet, dan doen we dat ik. Dus ja, dat is wel, maar dat spel is nog steeds prachtig. Ik denk dat ik haast, als je interviews of als je maar die programma bezig bent, als ik wel vier, we gaan een beetje die kant op. En dan gebeurt er wat, en ontstaat er wat. Ja, en die chemie, die is wel echt, En die chemie die je als muzikanten onderling hebt. En we hadden nou Remco hebben we in de band kregen. Dat ben een toetsenist en een bassist. Ja, en die tillen zijn band ik nog weer een beetje omheen. Dat is toen zelf denkt, bliksem Reinhoud. Ik maak nog wel even naar de gang. Want ons komt het net goed. Ja, en dat is natuurlijk... En wat ik al zei, je bent zo goed als je laatste show. Dat is wel zo. Maar ja, daarom proberen we elke keer op naar alles te kosten halen om gas te gaan. En dat slaagt na 24 jaar nog steeds. Single, je moet wat opnemen. Zijn we willen voor het nieuwe seizoen toch even wat van de jaren qua release dus? Ja. Ja, wij besteden natuurlijk 24 hier. En wat wij tof vinden om te doen, is dat wij covers of nummers op naar opnemingen werd wij vroeger al wat meer heen. En nooduitgang van het goede doel is dan noemen we alle keer wat meer heen. En we zeiden, het zou toch fantastisch zijn als we de kans krijgen om dat nummer opnieuw uit te brengen. En dat we dan met Henk en Henko lezen kennen van... Hey jongens, wat vind je ervan als wij als vangrail daar een eigen versie van maken... dat het naar uitbrengen en dat weer onder vooruit jaren litten. Wat zullen we ervan vinden? Nou, zij vinden allebei unaniem het erover eens... dat als er één band is die dat wanken, dan is dat vangrail. Dus ja, dat is dan fantastisch natuurlijk. Dus En Henk Westbroek en Henk Temming hebben gesproken. En wij het op naar opname. En we brengen het op naar uit. En ontnota ben mensen super enthousiast. En vooral live, want dat is onze maatstaf natuurlijk, wat gebeurt er live. En ja, het is natuurlijk voor heel veel mensen herkenbaar, maar voor hele jonge mensen die hebben geen idee. Maar ja, het werkt goed. En het is nog steeds een fantastische plaat om te spelen. En we hadden er echt een noemer van maken met de vangrailjas aan. En Ruim 30 jaar nadat het goede doel het nummer Nooduitgang op de plaat zette, heeft Vangrail besloten het op een heel eigen manier opnieuw uit te brengen.
Het is een prachtige versie geworden. Ik ben er apetrots op. En ik weet zeker dat ik spreek namens iedereen van het goede doel die nog leeft. Hoe heb je het oppakken? Gewoon lekker de studio in? Ja, zeker. We hebben, wat wij vaak doen is, wij repeteren, zo noemen we heel vaak. En we zien je dan, we vielen dan, ik wil om van, hoe zullen we dat meer naar uw eigen, hoe zullen we dat meer naar vangrail kennen? En als je dan repeteert, dan op een gegeven moment komt op een punt uit, dan zegt ja, dit soort wijzen. En dan nemen we die demo nemen we dan rechtstreeks op. En dan vervolgens gaan we de studio in en dan gaan we daarmee ontsleutelen. En dan gaan we echt de partij. En dan gaan we nog weer apart opdimmen en dan heel vet en heel dik maatje. En dat is dit worden. Je speelt hem altijd, hè? Dat zei het al even. Dit zit op het lijstje van deze moet gewoon. Ja, dit staat op het lijstje. Deze moet gewoon, zeker. Ja, die past er heel goed bij. Het is vaak het ene les noemen we te spelen. En dan trekken we de hut nog even omver. Ja. Wat is Tronnie, vinden we hier de absoluut favoriete noemers verder van die? Neem eens een peer. Poeh, ja, dat is heel moeilijk, want het fluctueert heel erg. Op welke keer Rijn nou toch stiekem een beetje uit zijn dak elke keer? Poeh, ja, Blikkendag natuurlijk voor Sven Versteeg. Hè? Nee, gekkigheid. Nee, maar dat vind ik, dat is grappig. Dat hebben we willen spelen, dat is leuk om te doen. Maakt het dus helemaal niks uit. Maar wat ik vooral heel belangrijk vind, is dat er wat gebeurt met die sale. Dat is belangrijk. En ik ben wel tijd aan dat als we in Zuid-Holland spelen, is het kind dat we heel anders dan we in Friesland spelen. Dus het is altijd weer een beetje een spel die zo spelen maar bij die publiek en altijd dan ongeet en dat er wat gebeurt. Ja, voor mij is het vooral belangrijk dat er wat met die sale gebeurt. En of dat nou is op YouTube, of dat op een eigen nummer is van vangrail, of op een nummer van het goede doel, dat vind ik nog niet eens zo wichtig eigenlijk. Ik vind het gewoon belangrijk dat wij, ja, dat gebeurt. En als dat zo is, ja, dan word ik heel gelukkig, ja. Ja, wat ik blij van. Waar is hier de nooduitgang? Waar is hier de nooduitgang? Ik kan niet blijven, kan niet langer blijven. Ik kan niet blijven, ik ben hier al te lang. Ging midden in de winter naar een ver en warm land. Maar alle schaduw was bezet, dus ik was snel verbrand. Ik ga graag op bezoek, maar ik blijf nooit al te lang. Waar is hier de nooduitgang? Heb je elk seizoen een nieuwe show? Hoe zit dat? Game zitten en screw je hem als het ware als een theatershow eigenlijk zo'n hele show over u? Want je hebt eigenlijk verschillende vormen volgens mij. Ja. Klein, groot, XXL, weet ik veel. Ja, nee, wij spelen dan met mijn vangrail. We hebben vangrail met Special Effects en we hebben vangrail XXL. Daar spelen maar 3 blazers en een percussionist erbij. Dus het is met nog een man op het podium. Dat is ik te gek trouwens, mag ik eerlijk zeggen. Maar wij zoeken wel elke keer weer op naar van hoe zetten we het nou op het podium. En omdat we heel vaak op een festival spelen nou. En we beginnen echt een beetje een festivalband te worden. Bollen wij direct van zwaar dat die changeover zo goed mogelijk verrint. Dus dat, want vorige week stierden we bijvoorbeeld met Raccoon en Maro en Herzen. Dus dan moest al als Raccoon er aangeeft, moest al heel snel die changeover doen. En dan was net dat die floor manager dat die op die zit te wachten. Dat was hij net. Dus dat was zo snel mogelijk doen. En ja, en daar zitten we altijd in te pionieren om toch iets heel vet te zetten qua lucht en lood, maar vooral qua lucht en qua plaatje en qua special effects, dat het helemaal vet eruit zocht. En dat is toch een hele snelle change-over dwank is. Ja, en dat slag het steeds heel erg goed. En dat doen we met die jongens van GV en dat doen we met onze eigen crew en dan maak je alle jaren iets heel bijzonders van. En dat wil je, want wij stellen als band heel vaak weer jaar in jaar uit op bepaalde plakken waar we altijd weer rondkomen. Ja, en wij gaan alle jaren bezieken we weer om weer iets nice te brengen van die klant. Of van dat betreffende festival. Dus dat ik het publiek, maar ik zelf, dat die altijd weer prikkeld worden en dat ze weer wat oor zijn van vangrail. Ja, en dat slag het al jaren. En ja, en ik denk dat de kracht is van u, dat we altijd bezig zijn om te vernaaien. Dat we altijd bezig zijn om het onderste de kant te hebben, om wat deel te zetten. En dan lukt het. The show must go on. De show must go on, Willem. Zeker weten. Vol viewers. Zit je enkel sleet erop. Maar stinks, bliksem. Ik ga er jong weer in. Lekker. Ja, nee, zeker. Dat is absoluut weer. Morgen gaan we naar Klarenbeek en overmorgen gaan we naar Emmen. En dan staan we daar van 4.000 man. Ja, dat heb ik nou al denk ik bliksem. Ik maak de kleermaatje en maak even netjes en ik maak er even een spikkerspan op en dan
Had ze klats. Even nieuwe snaartjes op de gitaar en vuur. Ja, dat is prachtig. Ja, dat heb ik echt nog steeds. Er is geen woord aan gelogen. Zo viel het voor mij nog steeds. En ik doe het nog steeds, maar dezelfde energie als die toen ik toen 20 was. Is maar. Dankjewel, jongen. Dankjewel, Willem. Ik kan niet blijven